Vlaardingen. Zeer uw aandacht voor wederom de binnenkomst van de Stadsvastelovensvereniging de Vlaardingen. Geer en de Butemars. Lief Vlaardingen en Vlaardingen, heerlijk geleden. 1 uur en 11 minuten hebben we de 74e stadsprins laten opnemen met het sap. En ongetwijfeld, nu die het internet een beetje gevolgd hebben, de teasers gevolgd hebben, en die weten wat dit betekent. Einde van de 3. Maar dat zit je aan de show natuurlijk, maar je weet nog niet met eronder zit. Ik ga de proclamatie, nee, ik mag de proclamatie voorlezen voor onze 76e stadsprins van de Wijverstad. Geer, uw aandacht. Proclamatie. Het heet de Wieseraad in geheimzitting bijeen behaagt te benoemen tot vorst van Daneke, Vrijheer van Tunis, graaf van de Lijntjeuvel, ridder van de afgegraven Steenberg, baron van het Kemke, heer van Kronkel, jonkheer van Oudgeleen, hertog van de Kloes, Codillo van Spaans-Nirbik, veldheer van het Hazelderveld, Drossaard van de Dassekoel, lianier van het Janskamperveld, markies van de Landgraaf, kanselier van Lutterau en tot 76 stadsprins van de wereldstad Geleen. Dat is, en hij geeft zichzelf onthouden, Sjoerd Rentjes! Sjoerd!
Werelstad. Maar u bent nog geen prins, want u hebt er een paar verseerselen nodig. En daarvoor volg ik Frans Gerards naar voren bij het volkslied van Geleen gaat zingen. En dan zullen de verseerselen naar binnen komen. Want de twee adjudanten die achter u staan, die moeten nog heel even wachten. Ik geef heel graag het muzikale woord aan onze hofzanger Frans Gerards. Van in alle stroten, in de kleuren rood-wit-grauw. Ik ben niet altijd verlaten op de schat waar ik van houd. Dieven op de struin der dier, zonder twijfel, zonder spier. Wie gaat er wangen? Al mijn levensjaren. Energie door alle jaren, landbouw, industrie. Is ik weer met Scholz geboren, geetje en ons aan de knie. Wie het komt of wie het geeft, bij de wereld neuven lijn. Wie aan die jullie, al mijn levensjaren. Dankjewel, Frans. En ik vraag heel graag de vertegenwoordiger van het stadsbestuur Wethouwer, lokale burgemeester Leon Geile en ook onze voorzitter Frank Bessems naar voren en ook onze vice-opper Kevin. Ja, beste Sjoerd, ik zei het net al, de best nog niet de echte stadsprins, daarvoor hebben ze de versierselen nodig. Die zijn net heel gewoon aangebracht. En ik vraag jij de leer van het raaf om met de versierselen die te overhandigen aan onze ceremoniemeester Frank Helwig. En mag ik dan vragen aan onze vice-opper om die Schoon Prinsenketting die Sjoerd om te hangen. Zeer dicht te mogen omhangen. Dat heeft me heel goed voor de gek gehouden. Oscar waardig. Dus een goed begin. Ik hoop dat ze ervan eens geneten. En mag ik dan aan onze voorzitter Frank Bessems vragen om die schoonsteek op te zetten, zodat er de komende weken herkenbaar is als onze stadsprins van de Wereldstad. Kijk. Sjoerd, ik weet het al een tijdje, maar ik ben nu ontzettend trots dat deze schwanse steek van de Wereldstad van Geveer op te mogen zetten. Draag ze met waarde, maar ik weet 100% zeker dat het goed gaat komen. Alvast proficiat. Heer Vlaarsen, breng goed! En mag ik dan Wethouwer Leon Geile vragen om toch het meest interessante stuk, want daar zit alle macht in en ik hoop dat u met waarde deze dragen en deze zwijgen, maar toch hem niet verlezen. Daar weet er ook alles van. En de eer is aan onze Wethouwer Leon Geile om de scepter van de Wereldstad aan Sjoerd de Eerste te overhandigen. Leon is niet erg hennig, zie ik nu. U aanzetten.
Maar ze houden hem zo goed vastgelagen, dat moet natuurlijk ook, want doen we stikkenpoot gaan vasthouden. Hij is te varen in alle straten in de kleuren rood, wit, goud. Voor de stad hoef je allemaal van auto's. Wereldstad Geleen. Het sublieme symbool van de macht van Geleen. Mag ik dich heel graag een aangeven, Sjoerd. Zo wens je dich in een fantastische vastelavond in onze wereldstad. Als prins Sjoerd de Eerste. Proficiat. Heerlijk Geleen, en ik denk dat Sjoerd zich nu ook prins heerlijk vuur. En ik ga hem heel graag het woord geven aan onze 76 stadsprint, Sjoerd de Eerste Rijntjes. Goedenavond, Flarinnekes en Flarissen. Het heeft lang geduurd, maar eigenlijk mag ik het bekendmaken. Meer dan een jaar heb ik moeten wachten. Maar dit moment is niet te beschrijven. Het is een enorme eer om 76 stadsprins van onze schoon wereldstad te mogen zien. Een enorme druim die uitkomt. Uiteraard zijn er ook nog een aantal jullie die ik wil bedanken. Om te beginnen natuurlijk met de Flarissen voor het vertrouwen in mij. En om te uiteraard Bert en Ivo voor de begeleiding het ganse afgelopen jaar. Als tweede uiteraard papa, mam en een vriendin. Die stonden daar achter ergens gelukkig. Bedankt voor de kans die je me geeft. En ja, geluk. En uiteraard, ik heb hier nog twee staan in de capes. Mijn adjudanten. Ik wil ze graag aan u voorstellen. Want ze gaan samen met mij een fantastisch seizoen ervan maken. Ze gaan samen met mij deze vastelavond voorop. Ik geef vandaag een applaus. Jeroen en Indy. Uitgeverend. En uiteraard kon ik afsluiten met mijn liefspreuk. Ons wereldstad, daar nemen we tegenop. Samen hossen, drinken en zingen. En ik mocht eindelijk voorop. Heerlijk Geleen. Vastelavond af. Geleen alaf. Flarissen alaf. Dankjewel Sjoerd, en we gaan het volle vertrouwen in dat steek tot en met Essigonsdik voorop geest in de schone gelender vastelavond. We gaan aansluiten weer met Mout. Ik hoop dat je het ook nog gezien. Ik zeg dat gaat straks nog een probleem geven, maar dat maakt niet uit. Mag ik heel graag op Mout naar voren en die sluit af met de vastelavondslager van dit jaar. Is Mout nog hier? Ik hoop dat Mout... Ja, daar komt ze. Mout moest wel opletten, hè. Daar is Mout, du Chatelier met de slager. Pak mij vast. Ja, dank je. Ja, ik kom net binnen, Anna, dus ik ben net op tijd. Ja, ik ben net op tijd. Maar Sjoerd, mag ik te feliciteren? Dat ze er een prachtig seizoen van mocht maken. Ja, ik weet natuurlijk niet of ze hier toen straks al was, of misschien 3 jaar geleden toen Daan is uitgeroepen. Maar ik maak zo, als ik de slager heb, dat is nu de tweede keer, alsof het een gewoonte is, dat is helemaal niet zo natuurlijk. Maak ik een aanspraak met de prinsen. Want dit is natuurlijk de slager van Geleen, de slager van die jaar. Kent ze hem al? Aan het eind van het seizoen wel, hè? Dat hebben ze nog 6 weken ongeveer denk ik, van dit seizoen. En dan kan ze metzingen. Is goed, nou dan zou ik zeggen, dit is die slager, geniet ervan. Hier is Pak mij vast.
een fantastisch seizoen van. Ik zou zeggen, veel plezier. En als je het leuk vindt, je kunt ook nog op dit liedje stemmen 27 januari, hè, nummer 44. Moet toch een beetje reclame maken, hè? Heel veel reclame. Onze ster van de vastelavond, huwelijkswereldstad, Maud du Chatinier en stemmen! Dank jullie wel! Ja, Maud, we gaan er niet met leeg hek weglopen. We hebben een geweldig boeketje bloem. Ik zou het heel graag willen aanreiken, maar er is nog maar één echte baas. En dat is een 76 stadsprins. En ik weet dat het heel graag heet. Alsjeblieft, prins Sjoerd. Mogen dankjewel en ontzettend veel succes. Nu mag ze gewoon, joh. Goed. Heerlijk gelijn, we hebben de nieuwe stadsprins, de heeft er echt zin in en de adjudanten ook. Ze zien nog niet in volle maat, dat gaat zondagmorgen gebeuren hier in Hadenhof. En dan zit je alle drie compleet om de schone vastelavondstijd in te duiken. Ja, want zondag is de kinderzitting, de opvrouwt nu stadsjeugdprins uit. En als je de prins nu vanavond niet kunt feliciteren, dan is aanstaande vrijdag, weliswaar de 13e. Vanaf 7 uur hier in Hadenhof de receptie van onze 76e stadsprins Sjoerd, de eerste geboren Rijntjes. En hij heeft er zin in en dat moeten we hebben, zeker dat we een nare tijd hebben gehad hebben. Weer gaan we bedanken bij de legergeluid, bij de mensen van de Hadenhof, maar zeker ook bij u, want wie hier de avond beleefd hebt, zo hebben we helemaal bedoeld. En het feit dat je er zit geweest en genoten hebt en dat het zo'n grote getalen ziet, dat deed dus alleen maar goed. En dat is ook de basis, en dat heeft Sjoerd, maar ook Daan gezegd. Weer moeten we het hebben van de goede gemeente, en dat zin voor allemaal. Dankjewel! Heerlijk gedaan. We gaan nog een uurtje genieten van de badmutsje. Ik weet de frontzanger, dat is Keup. En Keup heeft in 2008 het liedjesconcours in Remunt gewonnen. Ik weet niet of het liedje gaat zingen, maar dat wordt de katalysator op te komen tot een van de betere bands in gans Limburg. Het muzikale woord is weer aan de badmutsje. Ik vraag in de buitenmars en aardmars in ons heerlijk gelijn vastelavond samen.